We're gonna start with Cleopatra. She could be the reincarnation of the same named queen, but I don't know. But she'll show us if that is so. Are you ready? Come on up, girl. Goedenavond iedereen. Dit is mijn eerste keer bij Spoken Notes. Ik zou bij de vorige editie aanwezig zijn, maar er kwam er tussen. En ik geef deze intro om mezelf gewoon een beetje minder zenuwachtig te maken. Thank you. Dus ik heb maar één ding geschreven, omdat ik het niet zo heb op superhelden. Ik weet niet echt wat ik... Ze vliegen, ze hebben maskers en zo, ja. Ja, dus ik heb besloten om gewoon over icoon te spreken, soort van. Esoterische wijsheden creëren astrale belevenissen. Ik erken mijn aard. Ik heb besloten gewoon te zijn. Leven vloeit voort uit stille wateren met diepe gronden. Het gaat het verstand te boven hoe die twee beren broodjes smeren konden. Maar ze smeerden. En ik was gewoon... Ik baan mijn weg door de gespleten Rode Zee. Visualiseer me het onbekende. Met mijn linkeroog zie ik en met de rechter ontvang ik flitsen van incarnaties. De Merkaba omsingelt mijn aura zichtbaar voor degene met het zicht. Degene met het zicht zag en ik was gewoon. Godinnen met vissenstaten wachten me aan het einde van de horizon op. Stemmen spelen op mijn stemming in. Verheerlijking door een vorm van verlichting. Ik loop op water. De geest zo licht als de witte veer. Mijn hart wordt afgewogen. De daad wordt beoordeeld op kracht van de wil. Sporadische sprongen van vooruitgang in een tijd van pessimisme. Ik hou mijn vuist in de lucht. Gelukkig zijn ze degelijk in je hoofd. Zweverig zweef ik zwevend rond de walmen van meren worden opgenomen door mijn reukvermogen. De zwever zweefde zweverig rond en ik was gewoon. Ik ben energie in tijd. Mijn bloedlijn is te traceren in de sterren. Ik stam af van koningen en koninginnen. Fundamentbouwers van stelsels sterker dan hetgeen dat men met het geweten... Sorry. Fundamentbouwers van stelsels sterker dan hetgeen dat met het geweten speelt. De eigenaar van de gespleten tong houdt wacht bij de medulla oblongata. Impulsen worden beïnvloed door de dualiteit van goed en kwaad. Golflengtes rollen in de golflengtes van je meridianen. Het ophouden van de yin-yang voert druk uit op de drukpunten van de onderdrukte en ik was. Sirius is mijn ster. Ik ben geboren in de trillingen van vibraties en viel uit het geboortekanaal van de waterval. Kroop op mijn buik naar de boom des levens die mij kennis gaf. Bevindingen bevinden zich in het geweten van de desbetreffende. Het complot wordt gesmeed in donkere dagen. Leid me naar het licht, want ik verkeer in duisternis. Ontketen mijn geweten van deze mentale hechtenis. De vrijheid van de ooit geketende is ver te zoeken. Ode aan de visionaire en zweverige cyclopen. Jullie zijn mijn iconen. Dank betuigd naar de kracht van het niet-fysieke. Ik beaam de geest van nieuwsgierigheid. Kennis geen weten. Weet hebben van iets maakt je niet wijzer. Ik hoor je en voel je, maar zie je niet. Ik vorm beeld naar aanleiding van herinnering uit het verre verleden. Jouw zachte gefluister geeft mijn geest vorm en mijn ziel een plaats in de wereld van de eters. Ik wilde het voorbeeldige zijn waar ik tegenop keek. Maar al die tijd ben ik jou. Jij bent mij. Wij zijn één. In de geest. Ik ben mijn icoon. En ik was. Dankjewel.